Maar als het zo ziet, is het eigenlijk een braakliggend stukje land. En een beetje verwilderd nou. En dat kan dus ook gebruikt worden als ijsbaantje. Het hoeft ook eigenlijk niet zo bling bling bling. Maar in de loop der jaren is dat waarschijnlijk zo ontstaan. Dat een boer op een gegeven moment zei van nou, of de bewoner of de eigenaar van een stukje grond van nou, dit kan de gemeenschap wel gebruiken als ijsbaan. En ik laat het even onderlopen en ik krijg er misschien wat voor. Dat weet ik verder niet, maar dan kun je hem hier reed rijden. En ja, dat vond ik wel een heel aardig gegeven. Dus vandaar dat ik dit hoekje land, dat ik dat schilderd heb. Nou ja, en als ik dan bij een ijsbaan kom, en dat geldt ook voor Blessem, zoals op dit plakje, dan het is niet zo dat ik hier plein air schilderen ga, dat ik mijn schilderezel hier klaarzet en dat ik dan schilderen ga. Heel enkel maak ik dan wel eens wat schetsen met een potloodje om een beetje wat een compositie te bepalen of zo. Maar ik maak in de regel wat foto's. En aan de hand van die foto's, die gebruik ik dan als kapstok om in mijn atelier, om daar uiteindelijk een schilderij van te maken. En dan is het ook nog zo van dat ik niet zo'n foto exact kopieer, één op één. In de regel dan maak ik een opzetsie. Nou ja, dan donder ik de foto voort. En dan probeer ik ook meer de indruk te schilderen die ik van dat plak had toen het er stond. Te schilderen dan dat ik exact die foto namaken wil. Want dan heb je toch altijd wat de neiging om meer te schilderen dan dat je eigenlijk wil. Omdat je steeds die foto erbij pakken kan. En dan schildert een schilderij dicht. En je moet al een beetje blijven bij datgene wat zo'n locatie mooi maakt en aardig maakt. En of er een grasprietje meer schilderd wordt of een takje van een boom meer of minder, dat maakt mij in ieder geval niet zoveel uit. Het gaat meer om de indruk die je hebt van zo'n plak. Dat probeer ik op het doek te zetten.